Hallo allemaal. Ik zal me even voorstellen. Ik ben Jelle, ik ben 23. Ik ben een kok, een zingende kok. En ik heb een YouTube-kanaal, Waanzin heet dat. En daarmee maak ik dromen waar van kinderen. En ik ben hier vandaag om mijn eigen droom waar te maken. Ik ga het liedje Banger Hart zingen van Rob de Nijs. En ja, ik ben best een beetje zenuwachtig. Ja. Hij is leuk. Hij is leuk. Wat een schone introductie. Ja, echt waar. Hij was kort, krachtig en super enthousiast. En ik ben een keihard op de naast van. Ah ja, dat helpt ook wel een beetje, hè? Ik kan meezingen. Ik wil hem horen. Ah ja, shit. Ja. Oh, ik ben rijker dan ik ooit heb durven dromen. Ik heb jouw liefde, elke nacht slaap jij naast mij. Maar ik ben bang voor elke dag die nog moet komen. Er is geen banger hart dan dat van mij. Oh, ik ben niet eens echt op jouw uiterlijk gevallen. Oh, ook al is er dan geen meid zo mooi als jij. Kijk al die mannen naar je loeren met z'n allen. Er is geen banger hart dan dat van mij. Ja, de meisjes. De meisjes, dat mogen we. Ik wil meer zekerheid dan dit. Want jij bent mijn jaloers bezit. Wow, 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 wow. Er is geen banger hart dan banger hart. Doe zo niet langer, anders keert het zich nog tegen mij. Dan pak je in, zeg jij en zie nou goed, er is voorbij geen banger hart dan dat van mij. Wow, wow, bang, bang hart. Wow, wow, bang, bang hart. Wow, wow, bang, bang hart. Er is geen banger hart dan dat van mij. Mooi. Dank jullie wel. Jelle, Hi, hallo. je zei dat je nerveus was. Ja, dat was ik ook echt hoor. Ondanks het feit dat je zegt dat je nerveus bent, kon ik zien dat je enorm enthousiast was. Alleen al toen je jezelf voorstelde aan het publiek, toen je het podium opkwam, dacht ik... Kijk, daar komt iemand, weet je, die heeft er zin in en die gaat laten zien waarom die in deze groep thuis hoort. Ja, dat denk ik ook, ja. Ja? Ja, daarom heb ik me ingeschreven. Ik denk echt wel dat dit iets voor mij kan zijn. En de Nederlandse taal, in die taal zingen, dat ligt het dichtst bij mijn hart. Dus ja, dit is een uitgelezen kans. Hij kan zichzelf ook wel goed verkopen. Ja, toch. Ja, Jelle, jij maakt mij blij als ik naar jou kijk, bijvoorbeeld. Je hebt een bepaalde uitstraling, die good vibes noem ik dat. Waardoor dat ik denk dat jij heel goed gaat werken in een groep. Want uiteindelijk werk je al in een groep, want je helpt andere kinderen. Ja, Jelle, bij mij scoor je ook. Je scoort ten eerste met je gestripte reggae-versie. Ja, dat ligt mij heel nauw aan het hart. Ja. Dan Rob de Nijs. Oh my god. Echt, ik ben helemaal gek van Rob de Nijs. Niemand gaat dat geloven, maar dat is echt waar. Je zingt goed. Ja, man. Ik vond het echt top. Dankjewel. Wauw. Nou. Fijn om te horen allemaal. Het is volgens mij gewoon al wel stiekem een beetje duidelijk, maar laten we voor de vorm wel even stemmen. Chris? Ja. Slongs? Ja. Mien, hey. Dikke ja. Nou, 3 jaar ben je al door, maar voor mij kijk ook wel. Dank jullie wel. Gefeliciteerd. Dankjewel. Succes. Dank jullie wel.